Siapa yang voting? Oh, olha só, olha só. Iya. So, sorry. Aku memang kenapa? Ya. Kok mamu aku nggak sudah kita ayah kuih kopi nggak sudah. Mas ini kok? Mas ini? Waarom ben je van? Ik ben op een lang aan het varen. Zo is het maar weer. Nee, jij? Ja? Ja, dat is het. Zo. Kunnen we nog meer naar voor jou? Ja? Aga, kom verder hoor. Ja, ja, dat is maar weer op die wassen.